van harte welkom hier op de Heilige Grond in het stadsdeel Geleen in de Hanerhof. Als ze schout voor het, dan heb ze schout. En dan moest ze natuurlijk als eerste aanwezig zijn. Hoe is uw toes op dit moment? Ons toes is in het Plankhuis op dit moment. En goed, dat beveelt goed. En ja, voorlopig door. Maar ja, goed, wat ik hoor, zo dat wat is na dit seizoen, ja, op het van het jaar misschien gaat anders kunnen werken. Maar we laten ons verrassen. Maar op dit moment is het gewoon de Plankhuis. Wie is het seizoen bij u op dit moment? Op dit moment is het een heel mooi seizoen. We hebben dit jaar jubileumjaar, 6 keer 11. Dus ja, het schijnt wie gesmeerd, hè. Wie zou dat zo mooi zeggen. Dus ja, dat mag niet klagen, denk ik. Ja, 6 keer 11 jaar geleden begon je aan de Kloes met een paar man. Ja. En dan nu echt de vastelovensvereniging van Geleen-Zuid, hè? Ja, Kloes en Geleen-Zuid. En ja, goed, ja, dat mogen we wel zeggen. Dat is echt een flinke grote club. Ja, Veervingen zelf de schoonste club van Geleen. En we zijn heel groot dat voor Schout te mogen zien. Dus ja, met ons dansmarietjes, met ja, eigenlijk ja, best een hele grote mooie vereniging. Die dansmarietjes zijn natuurlijk vrij uniek. En ook uniek is dat Geer een van de oprichters ieder jaar eert met de Piet Giesberts medaille. Ja, klopt. Er is afgelopen vorige week vrijdag uitgereikt aan John Egge. Dat is al 22 jaar de opper van de Swentibolders. Dus ja, dat doen we ieder jaar. Dus dat is, ik denk, wel een hele mooie eerbetoning. En daar zijn we ook heel erg trots op. Erik, wie is dat om als grootste vereniging van Obbig vastelovend te vieren in een klein dorp? Ja, dat is groot. En dat is natuurlijk geweldig om als grootste vastelovensvereniging van het kleine dorp Obbig hier vertegenwoordigd te mogen zijn met deze twee geweldige prinsen. Onze prins Jan de Tweede en onze seniorenprins Tjeu de Eerste. En onze geweldige jeugdprinses Esmee, die hebben we helaas niet bij ons, maar dat is fantastisch. Onze optocht terug op zondag 15 februari om 11 uur voor 2, verdukt op de markt. En wie vindt je om hier met alle carnavalsverenigingen van de gemeente Sittard-Geleen bijeen te zijn? Ik denk dat het heel erg goed is dat we in de gemeente Sittard-Geleen een activiteit hebben wie voor elkaar zien. Iedereen viert het op zijn eigen manier in het eigen dorp. En nu komen we toch een keer bij elkaar en kennen ook alle hoogheden van alle verenigingen elkaar zien en treffen en samen het glas heffen. Wie is dat nu om deelvereniging te zijn in een grote stad? Ja, geweldig. Ik bedoel, we zijn we doen ons eigen ding af. We lopen met in de optocht en alles. Dus om dan van de wel te maken is geweldig. Wat zijn de eigen activiteiten die het hier in Euverhoven doet? Ja, we hebben een prinsenzitting, een manslu-zitting. Wat hebben we nog? Receptie natuurlijk. Ik bedoel, kleine rampetam. Knarrenzitting, de ouderen. Een oudere zitting inderdaad, knarrenzitting. We bestaan sinds 1977. Goed zo. Wat is die liefspreuk? Met Spaans, we zijn hier aan lol, slaven die dagen weer op hol. Confetti in de log, muziek op volle toeren. De Euverhoofse vastelavond kan mij niet lang genoeg duren. De vasteland van Eindhoven. Wie groot is dat? Groot is, ja, we zijn maar een klein dorp. Hè. Dus eigenlijk gaat een dorpsgebeuren. Dat was geloven in Eindhoven. Maar we hadden zo'n samenpakken in het dorp. En wat voor activiteiten doet je allemaal? Nou, voor Prins Oetropen uiteraard. Prinsreceptie, Oud-Wieverbal, optocht. Met de vastelovenstunje, carnavalsmis. Dat soort dingen allemaal. Heb je een eigen optocht? We hebben een eigen optocht, ja, vastelovensmaandag. En doet je ook midden in Sittard? We er niet met een zitter, alleen in Eindhoven zelf. Dan moet er dan naartoe. De zoutpensen uit Grevenbicht. Beeg zeggen ze met de vastelovend. Wat doet je allemaal met de vastelovend in Beeg? In Beeg is 4 dagen vastelovend. Vanaf vastelovensvrijdag tot vastelovensdinsdag. Dus iedere dag gaat het doen. Vanaf de kinderoptocht op vastelovensvrijdag, dan bezoeken we de scholen. S'avonds dan gaan we naar het Aurora-bal. Op zaterdag hebben we onze traditionele rondgang, het dineren met de prins en de bal van dag en nacht. Op zondag pyjamabal, chipsenbal voor de kinder. S'avonds het Beegter vastelovensconcours. Op maandag de grote dag. De grote optocht van Beeg vanaf 11 op 2. Prijsuitreiking, kroegentocht en de vastelovensdinsdag sluiten we af met de Beegse bennenzitting, het teken zingen en dan wordt 11 op 11 s'avonds Franske verbrand en dan zit de vastelovens weer erop. Je doet meer eens met een grote vereniging. Dat klopt, maar hoe een klein dorp sterren kan zijn, ja, dat laat voor zijn zin dat overal jaren en we hopen die traditie nog lang in ere te mogen houden.
Nou, dan vanavond. Wat gaat er vanavond doen? Hier in de Hanen of in Geleen? Ja, voor later is verrassen op het gemeentelijk Prinsentreffen hier. Dit jaar georganiseerd door het stadsdeel van Geleen. En ja, ik ga ervan uit dat onze hoogheden weer de medaille gaan krijgen vanuit de gemeente. Ik hoop dat het een gezellige avond wordt. En ja, dan zullen we eens zien wie het afloopt, hè. Lentjeuvel heeft alweer een aantal jaren een bloeiende carnavalsvereniging. Wie viert de vastelavond in Lentjeuvel? Nou, de vastelavond in Lentjeuvel, dat vieren we eigenlijk best wel op zich groot. Ook eigenlijk straks vanaf de zaterdag, zondag, maandag, dinsdag zijn er diverse activiteiten. Met eigenlijk voor ons de hoogtepunten. Vooral ook een eigen optocht op de Lentjeuvel, dat we carnaval dinsdag. En die andere dagen zijn er gewoon eigenlijk heel veel activiteiten in het volkshuis. In café de Perstal. Dus ik denk dat we altijd best wel druk aan gang zijn met de komende dagen. Je hebt een zwaar logo, zie ik. Vertel daar meer over. Ja, dat logo is eigenlijk gebaseerd natuurlijk op de mine. Dus Lentjeuvel, dat is toch vroeger een mijnwerkersdorp geweest. En daar hebben we eigenlijk al onze medailles eigenlijk op aangepast. Met koeltorens, de medailles zijn er ook opgemaakt. Onze eigen Prinswagen is ook gemaakt met een grote koeltoren. Met de boende koelwegelijkjes eromheen. Dus het is gewoon eigenlijk helemaal in zijn geheel daarop gebaseerd. De Koelcup uit Sanderbout. Wie lang bestaat hier? Nu, als het goed is, even denken, 71 jaar. Dat is lang. En wat doet je allemaal met de vastelavond? Ja, vastelavond vieren in de week, voor de lui van de week, voor de ouderen, voor de jeugd. En natuurlijk ja, ook voor het zelf. Hè. We hebben op carnavalsmaandag hebben we immer de grote optocht bij ons. Dus dat is ja een van de hoogtepunten. En ieder jaar een eigen prins? Ja, elk jaar eigen prins, jeugdprins of prinses. Dus, En heb je ook een complete rot van 11, want je staat hier alleen als rood, hè? Nou, die anderen zijn al binnen, die hebben doos. Dus, maar we zijn in totaal met 18 man. Dus, De Marotte, waar ongeveer de laatste vereniging die aankwam in de Hanen van Geleen. Ja, het is natuurlijk lastig voor een vereniging hoe het zit om naar Geleen te komen. Vertel eens, gaat over die vastelavond dit jaar? Ja, mijn vastelavond is heel chic. We hebben heel veel showmomenten gehad. Afgelopen zaterdag zijn we onder andere naar Kullen geweest. Dat was een prachtige ervaring, maar de stijgt niet af tegen hetgeen wat nog in Zittert komen gaat. En wat is de liefspreuk? Om je grootste te maken staan, met een lach op mijn gezicht, heb ik me al die vastelavondsjaren richtig opgespicht. Maar niet voor mij alleen. Je zit er allemaal bij om samen adem te gaan, vol spas en lamakkerie. Met vastelavond te vogel afscheten, dat zit dus in het bloed. En hier in een schoon oud Zittert willen we dat richtig goed. Zittert, alaaf! Maar vanavond zijn we hier ook voor iets heel anders belangrijks. Namelijk dat vastelavondstreffen en natuurlijk het vastelavondshart. En dat mag ik namens het gemeentebestuur uitreiken. Het is een eerbetoon aan mensen, en dat zegt het ook wel een beetje, met een groot hart voor de vastelavond. Mensen die niet alleen meevieren, maar die meedragen. Jaar in, jaar uit. Met liefde, met inzet en met een enorme dosis betrokkenheid voor de vastelavond. Daarom dan, beste mensen, mag ik namens het gemeentebestuur van Sittard-Geleen op voordracht van de VIF van Geleen mag ik de rood-wit-gouden handdruk mag ik uitnodigen om naar voren te komen. Want zij houden zich bezig met het organiseren en het ondersteunen van de jeugdvastelavond, waaronder de Kenja-zittingen in het stadsdeel Geleen. Ze bevorderen de deelname ook aan de Kenja-optocht. Ze leggen verbindingen tussen generaties, tussen verenigingen en buurten. En ze stimuleren deelname van de jeugd aan het liedjeschala Geleen. En dat bij elkaar was voldoende reden voor het stadsdeel Geleen om ze voor te dragen voor het vastelavondshart. En nou zien jullie ze prachtig staan hier naast mij. En dan denken jullie natuurlijk, wacht eens even, een vastelavondshart, daar hebben we er toch maar eentje van. Dat klopt ook. Maar deze mannen, die hebben een hart dat klopt in één ritme. Die kennen elkaar zo goed, die zien elkaar zo vaak, dat als we dat aan één geven, dan klopt dat bij alle vier. En Mat,
Het is een grote eer voor mij dat ik hem jou mag omhangen. In de wetenschap dat hij voor alle 4 is. En dat gaan we zo ook nog met een oorkonde benadrukken. Zodat jullie toch ook stiekem thuis zelf nog zien wat hier vanavond gebeurd is. Dan gaat hij komen, Matt. Nogmaals een applaus voor deze geweldige waltz. Ben jij wist je dat je de vastelovens had krijgen? Nu net. Nou, proficiat. Dankjewel.